Zeeuwen zijn niet voorbereid op een incident of ramp in de provincie en we kregen bijzonder bezoek van de week. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Na een record aan lintjes vorig jaar zijn er dit jaar beduidend minder Zeeuwse lintjes uitgereikt, namelijk 74. Het laagste aantal in 10 jaar tijd. In Oostkapelle kreeg Leo Franke een lintje uitgereikt. Franke zit al jaren bij de Oranje Vereniging, is speaker bij de voetbal en zet zich in voor de motocross in Zeeland. Ik was aan het thuiswerken, maar de wifi viel net weg. En toen werd er gebeld. En ik was 2 dingen tegelijk aan het doen, maar ik hoorde de stem van de burgemeester op de achtergrond. En ik denk, oké. Ik zei een kwartier terug tegen mijn vrouw, hey, het is vandaag lintjesregen. En toen ging het leven verder. Dus ik moet er nog even aan wennen. Frankes buurman heeft hem aangemeld voor het lintje. Hoezo heeft hij nog nooit een lintje gehad? Die man die doet net zo lang mee, is voorzitter geweest van de motocross. Die had er al lang een moeten hebben, dus vandaar, ik heb het opgezet. En hoe vond u zijn reactie? Ja, fantastisch. Typisch Leo. Geweldig. Lekker in zijn eigen klofje. Niks, geen poespas. Gewoon zo Leo is. Fantastisch. Bijzonder bezoek in de provincie. Niet van het koninklijk paar, maar van een wolf. Het is voor het eerst sinds de terugkeer van de dieren in Nederland dat de wolf in Zeeland is gespot. Inmiddels is hij weer vertrokken, maar de provincie roept op om het dier met rust te laten, mocht hij nog een keer terugkeren. Er kwamen namelijk nogal wat nieuwsgierigen op af. Gert-Jan Vermu uit Poortvliet was een van de eerste die hem zag. Vermu kreeg dinsdagmorgen een telefoontje van een buurman die dacht een wolf te hebben gezien. Vermu sprong daarop in zijn auto en had geluk en zag hem al snel lopen. En ik dacht, dan wil ik hem volgen waar hij naartoe gaat. Dus dan liep hij zo over de blok van de buurman hierover naar mijn blok met vlas. En daar is een dam en dan schoot hij over de weg heen. Op een deur raakte ik hem kwijt. Was je bang? Nee, niet bang, maar ik was wel verbaasd vooral. Vooral van, goh, wat zie ik hier nou? Is het nou echt waar? Dus je kijkt gewoon een beetje raar op. Eerst denk je inderdaad van, het is misschien een wilde hond of iets. Wat is het nou? Maar het was echt een wolf. Ja, dat wist je zeker? Ja, kon het direct zien. Ja, Spitse kop, oortjes, hoog op zijn benen en een grijze kleur. Ondertussen verschillen de meningen over de wolf, ook in de politiek. Het CDA in Zeeland wil dat provincies onderling overleggen waar de wolf wel en waar het dier niet mag komen. Coalitiegenoot Partij van de Arbeid is blij met de komst van de wolf en vindt het een teken dat de biodiversiteit in Nederland zich verder herstelt. En de Partij voor de Dieren vindt de komst van de wolf eigenlijk helemaal geen punt van discussie. Het is een beschermde diersoort en die vindt zijn eigen weg in de natuur. Hij is overal toegestaan, dus wat dat betreft is het eigenlijk geen punt van discussie. Toch zijn mensen bang voor schapen en geiten. Ja, dat zijn ook dieren. Ja, dat begrijp ik heel goed. Gehouden dieren die hebben recht op bescherming van hun eigenaar. Dus het is de verantwoordelijkheid van een eigenaar van gehouden dieren om die dieren zo goed mogelijk te beschermen. En dat kan zijn tegen predatoren, oftewel roofdieren. Dat kan ook zijn tegen weersomstandigheden. Schapen en kippen binnenhouden dus, adviseert de provincie. En als dat niet kan, kunnen boeren bij de ZLTO spullen lenen waarmee de dieren kunnen worden beschermd tegen een mogelijke aanval van de wolf. Maar bovenal was het dinsdag Koningsdag en in Goes startte de dag bijzonder. René Geelhoed speelde om klokslag 10 uur voor de hele stad het Wilhelmus. Het was koud en heel indrukwekkend wel. Ja, iedere noot maakt impact of zo. Zoiets, een heel apart gevoel. Ik denk dat er 2 dingen zijn. Aan de ene kant is het überhaupt het volume wat enorm is. Echt heel erg hard. Het tweede is denk ik dat Koningsdag, vroege Koninginnedag, dat zo bij iedereen erin gebakken zit dat je om 10 uur dan eventjes het Wilhelmus zingt. En stilstaat bij dat je met elkaar zo'n dag beleeft. En ik merk dat bij mij dat ik dat even nog iets toevoegde aan de spanning. We konden ze niet zien, maar mensen hebben dit in Goes ongetwijfeld gehoord. Wat voor gevoel hoop je dat je ze hebt gegeven? Nou, ja, niet dat ik zo'n prediker ben, maar misschien een klein beetje het gevoel van jongens, het komt allemaal goed. Want we doen, je kan nu verder niks vandaag, maar het is toch het gevoel van een beetje Koningsdag en toch een beetje samen feestelijk.
Flink wat oranje comité's besloten om dit jaar niets te organiseren. Maar niet in Arnhemuiden. Arnhemuiden Koningsdag, dat is best wel een groot ding ieder jaar. En dat wil je niet ongemerkt voorbij laten gaan. Zeker voor de kinderen. We willen dat iedere generatie een Koningsdag meemaakt. Door corona wel extra maatregelen. Maar dat maakt voor de kinderen niet uit. Kijk, goed gedaan, dat was gedaan. Het Oranje Comité heeft niet alleen evenementen georganiseerd voor kinderen. Voor heel het dorp is er vandaag van alles te doen. We doen veel online, dus mensen op eigen gelegenheid, een fietstocht met de e-bike of een sprookjesspeurtocht. We hebben nog allerlei andere leuke dingen ook. Nog een keer, geen probleem. In ouderenzorglocatie Antonius in Kloosterzande werden de bewoners getrakteerd op wafels. Kinderen van het dorp maakten op de straat prachtige tekeningen. Super gezellig, hè? Het kan weer eventjes. We mogen niet veel uiteraard, maar alles voorbehouden. We houden ons helemaal aan de maatregelen, maar we kunnen met dit weer iets buiten doen. We hebben 3 prachtige fietsen met ondersteuning. We hebben ook weer 3 geweldige vrijwilligers voor gevonden die dat uitvoeren. Dus die zijn net onderweg om de route te gaan rijden. Ja, wat wil je nog meer? Woensdag was de dag van de eerste lang verwachte versoepelingen. Er mag weer worden gewinkeld zonder afspraak, de avondklok is weg, er mogen 2 bezoekers over de vloer komen en de terrassen zijn 's middags weer open. Ja, och. Kijk, de vreugde dat het open mag, dat poetst dan dat het weer minder is, weer weg. Dus gewoon prima. Dit is toch sowieso een feestje dat we weer lekker naar het terras kunnen hier in Vlissingen. Dus maakt niet uit wat voor weer het is, we gaan gewoon. Maar we zitten wel op een terras, misschien onder een dekentje, alleen vanwege de kou. Maar het is toch heerlijk om eruit te zijn. Dus we zijn er best tevreden mee. Het is een beetje, ja, het is nog steeds winters. Het valt mee dat er geen sneeuw valt. Maar daar hadden we ook gekomen hoor. Ik heb zelfs hele dikke laarzen aan en 2 truien, een sjaal, een dikke jas. Maar dat maakt niet uit. Het is lekker gezellig hier, lekker warm. Geen probleem. Die Nederlanders zijn wel een beetje gek, hè? Weer of geen weer, ze zitten er gewoon. Ja, normaal zou je dat van de Duitsers zeggen. Die gaan echt in de winter ook al zitten. Maar de Nederlanders nu ook. Ja, ik vind het ook niet gek hoor. Mensen zijn zo lang van het terras af geweest. Ja, dit kan niet anders natuurlijk. Dat is gewoon perfect. Bij een brand op een camping in Burghaamstede zijn 4 staakcaravans volledig verwoest en nog eens 4 caravans raakten beschadigd. Er zijn geen gewonden gevallen. De brand begon in 1 caravan en sloeg al snel over naar de caravans in de buurt. De brandweer rukte met groot materieel uit om te voorkomen dat het vuur zich nog verder zou verspreiden. Andere campinggasten zijn zich rot geschrokken. Ja, zeker weten. We hebben lekker koffie gedronken en we zien in één keer naar beneden de bloesem komen, dachten wij. Maar het waren geen bloesemwolken. Het was aswolken die er naar beneden toe kwamen. Want je ziet dan in één keer de vlammen eruit komen, dan wordt het iets minder. En dan pakt hij de volgende caravan. En die klapt dan weer uit elkaar met grote steekwolken en vlammen omhoog. En dan wordt het heel vervelend, want hoe ver gaat die brand? De veiligheidsregio heeft nog op het punt gestaan een NL-alert te versturen om deuren en ramen dicht te houden in de omgeving. Dat hoefde uiteindelijk niet, wel werd er gewaarschuwd voor rook- en stankoverlast. Bouwen rond het Viersemeer. Het blijft een gevoelige kwestie. Nu blijkt dat de VVD in Goes hoogbouw in de jachthaven van Wolvaartsdijk prima vindt. Maar natuurorganisaties zijn fel tegen. Zij willen wachten met bouwactiviteiten tot er een nieuwe visie is over hoe het gebied eruit moet gaan zien. Maar ondernemers zijn dat wachten beu. Natuur is heel belangrijk. Is echt belangrijk. En ik denk dat er niemand is die dat gaat ontkennen. Maar het gaat om het evenwicht. Ondernemers in Wolvaartsdijk wachten met smart op de gebiedsvisie Veersemeer. Dat is een overeenkomst die is bedoeld om de natuur te beschermen. Mag er bijvoorbeeld nog worden gebouwd aan het meer? Die gebiedsvisie is in de maak, maar ondernemers willen door. Wachten, daar kun je niet van eten. Je moet zorgvuldig je besluiten nemen, daar zijn we direct over eens. Alleen zeg ik op mijn beurt, er is ook een keer een tijd van besluiten. Met alleen visies maken gaan we er niet komen. Toch zeggen natuurorganisaties nog even geduld. Want de verwachting is dat de nieuwe gebiedsvisie over een half jaar een feit is. Maar wat moet je in de tussentijd als ondernemer? Nou ja, misschien alvast een stap maken in de planontwikkeling. Mogelijk al met ons om tafel om te kijken wat er wel kan en wat er niet kan. Maar niet bouwen.
Niet bouwen en zeker niet aan de rand van het Veersemeer. Dat gaat op dit moment niet. Maar Stan Jaspersen van de VVD, zelf recreatieondernemer in Wolfhartsdijk, vindt dat bouwen aan het meer wel moet kunnen. Er bestaan plannen om appartementen te maken in de haven. Een goed idee, vindt hij. Ik denk dat dat binnen proporties mogelijk moet zijn. Ik denk ook dat het de haven verrijkt. Als je nu hier liefst winters komt, woont hier niemand. Zelfs hoogbouw in de haven sluit de VVD'er niet uit. Misschien moet je juist zeggen, nee, ik maak het wat hoger. Ik maak het heel slank, zodat het bij wijze van spreken als een kerktoren en een molen in het landschap staat. En dan kun je misschien wel met een paar appartementen minder toe, omdat die bovenste misschien wel eens voor veel geld zouden kunnen gaan. Het gaat harder achteruit in het Veersemeer dan in de andere deltawateren. We moeten een nieuwe balans zoeken tussen recreatie en natuur. Het Zuid-Hollandse dorp Sommelsdijk vierde donderdag de onafhankelijkheid van Zeeland. De enclave in Holland werd 216 jaar geleden bevrijd van Zeeland. Genoeg reden voor hen om de Sommeldijkse vlag uit te hangen. Wij zijn erg trots wel dat wij Hollands zijn. Maar nee, terug naar Zeeland, nee. Waarom niet? Wij zijn altijd erg gericht op de economie en op de mensen van Rotterdam en regio. En ondanks dat wij wel het dialect hebben wat onderdeel is van het Zeeuws, rijdt men hier over het eiland, dan denk je inderdaad van, joh, het is Zeeland, maar ja, wij voelen ons toch echt veel meer Hollander dan Zeeuws. Dus moesten wij het heft in eigen hand nemen. Stuk beter. Drie op de 4 Zeeuwen verwacht binnen nu en 10 jaar een incident of grote ramp mee te maken in de provincie. Daarbij denken ze aan gevolgen van extreem weer of langdurige stroomuitval. Dat blijkt uit een onderzoek van de veiligheidsregio. Maar als zo'n ramp ons treft, weet niet iedereen wat ze dan moeten doen. Deelnemers aan het onderzoek kregen de vraag met wat voor incidenten ze de komende 10 jaar rekening houden. Extreem weer scoort hoog en gevaren op het internet. Maar mensen verwachten geen brand in huis of een nucleair incident. Wat de verwachtingen ook zijn, mensen voelen zich vaak niet voorbereid. Maar 15% weet wat te doen bij een overstroming. Een natuurbrand en terrorisme scoren nog lager. Gelukkig hebben ze al wel nagedacht over een brand in eigen huis. Meer informatie is gewenst, bijvoorbeeld over cybercriminaliteit, extreem weer en een nucleair incident. Er is een speciale website met tips en informatie, Zeeland Veilig, maar het merendeel van de geënquêteerden is daar niet of maar een beetje bekend mee. Al gaat het de laatste tijd wel beter. Ja, ik weet niet of het de meerderheid is. We hebben gezien bij de COVID-crisis dat er meer dan 2 miljoen keer geklikt is op de website van Zeeland Veilig. Dus je merkt op het moment dat mensen informatie nodig hebben, dat ze ons wel weten te vinden. En daarnaast vertrouwen de mensen op dat ze informatie krijgen via hun gemeente. Ja, en dat gaat ook gebeuren, want die zijn ook echt onderdeel van Zeeland Veilig. Wat gaan jullie doen met de uitslagen van deze enquête? Ja, de uitslagen van deze enquête, daarmee gaan we gelijk kijken wat dan anders kan. En dus nog meer dan voorheen aanhaken als er iets gebeurd is. En wat we ook gaan doen is dat we een aantal zaken, zeker in de Zeeuwse Week voor de Veiligheid, themagewijs onder de aandacht gaan brengen. Want een gewaarschuwd mens? Ja, een gewaarschuwd mens telt voor 2, maar een gewaarschuwd mens weet wat hij moet doen als het gebeurt. En zo zijn we weer rond en weer bij zaterdag. Nog een mooie avond en tot morgen.